Ik ben vrij in het duister. Ik denk dat het beter is als jij Ik je weet spullen zeker pakt dat u er bent. Gewoon mensen, fotografen, journalisten. God voor die telefoon op. Hallo? kunnen zoiets moois verzieken. Met die naam. Is mijn naam ook al niet goed? Nooit meer Marilyn Monroe. What's up, Doc? Dr. Greenson? Iedereen weet na die vertoning wie dat is. Dus u denkt mij weg te sturen, mag ik even? Samen met jou, ja. Nee! Samen met jou. Marilyn Monroe en Jody Maggio gaan scheiden. Nu al? Nooit 1 film, maar 10 achter elkaar. Goed beschouwd is Marilyn niet veel meer dan een afgewezen junk. Doe je stikken? Doe je sterven? Verpletterd, vermorzeld, verpulverd in scherven.